Ik lees de Bijbel omdat het mij richting, wijsheid en innerlijke rust geeft. De Bijbel is voor mij de plek waar ik mijn antwoorden vind op vragen. Om mensen die hopeloos zijn, om die hoop te geven. De Bijbel kan ik toepassen op alle gebieden van mijn leven. Het is Gods liefdesbrief voor de mensheid. Ook geeft het heel veel wijsheid en inzicht. De Bijbel, een geweldig boek. Het is een mooi boek. Iedereen heeft het nodig. Ik ben Simone Blitin, schrijver en creator van het merk Box Free Living, waaronder ik geloofsgeïnspireerde producten maak die u achter mij ziet staan. Ik ben opgegroeid in een huis vol Bijbels, in verschillende talen en vertalingen. Als kinderen zaten wij elke vrijdagavond samen met mijn moeder rondom de tafel in de woonkamer. Daar werden verhalen uit de Bijbel voorgelezen. Al heel jong raakte ik geboeid door de vele verhalen vol avontuur, ontdekkingsreizen, spionage, verraad, oorlog, overwinning en bovenal heel veel wonderen en tekenen. Uit deze verhalen begreep ik dat God echt bestaat en dat Hij bemoeienis wil hebben met ons als mensen, omdat Hij onvoorwaardelijk veel van ons houdt en ons wil zegenen. Als volwassene lees ik de Bijbel nog steeds, omdat ik daarin handvaten vind hoe om te gaan met de vele facetten van dit leven. Mijn favoriete Bijbeltekst is Jeremia 29 vers 11. Daar staat: want ik weet welke gedachten ik over u koester, luidt het woord des Heeren. Gedachten van vrede en niet van onheil, om u een hoopvolle toekomst te geven. Lees je Bijbel.